belangrijke rol ook voor jou. Eerste doelpuntje. Toen je kwam, die voorzet, dacht je van, dit is hem? Ja, ik heb natuurlijk met Daryl bij Heerenveen gespeeld. Toen we hoorden dat we allebei speelden, hebben we natuurlijk continu tegen elkaar gezegd van, nou, gooi die bal voor en dan sta ik er. Hij gaf hem fantastisch voor en dan weet je dat dat de kans is en dat je er dan moet staan. En, ja, dat ging goed. En bij de laatste goal ook nog aangeven. Prima paas. Ja, goede onderschepping van Daley was dat, van Daley Blind. En toen kreeg ik de bal en ik zag Arjen in de diepte lopen. Ja, als Rob in de diepte loopt en je speelt hem goed aan, dan weet hij daar wel raad mee. Hoe graag wilden jullie deze wedstrijd winnen en hoe merkte hij dat in het veld? Heel graag. We waren scherp en we hebben het denk ik redelijk gedaan. Dus we wilden heel graag deze wedstrijd winnen voor het goede gevoel weer. En dan pak je een penalty en dan vliegt hij er alsnog in. Ja, dat is extra zuur. Maar ja, goed, we winnen uiteindelijk en dat is het belangrijkste. Als je vandaag 2-2 speelt, dan had iedereen nu gebaald. En nu is het natuurlijk ook niet, de euforie is niet zo groot. Omdat je natuurlijk elke keer in je achterhoofd hebt dat je niet naar het EK gaat. En dat zal iedereen ook hebben, dat zullen de fans ook hebben. Maar dit is het minste wat we kunnen doen en dat hebben we goed gedaan.